Wie wil van de gemeente precies weten van wat komt er, van waar is het, hoe groot wordt het, voor hoe lang is het en dat soort heel gedetailleerde vragen. Dat is belangrijk. De vragen en zwargen van het dorpsbelang Veenwouden binnen duidelijk. Ook de nijste omwoners van de mogelijke opvanglocatie moeten de nieuwe situatie even op haar inwerkje letten. Burgemeester Sikko Heldoorn krijgt een soort vragen op zijn bordje. De eerste reactie natuurlijk, dat ze dat jammer vinden. Dat ze het jammer vinden van hun uitzicht. Dat ze zwargen hebben over de veiligheid. Maar ik kan me dat heel goed voorstellen. Dat mensen als eerste reactie daarvan schrikken. Een dag later is er bij de beëerde locatie net een soort vernemen van alle drukte om de opvang heen. Buurtbewoner Griet van der Veen wie ook bij de inreunion. Zij had aansen uit haar hoerswij zicht op de nieuwe borrel. Had het Safir komt vanzelfs. Want de meedeling van de gemeente is behoorlijk onkaam. Het kwam het natuurlijk al wel heel wat rauw op leer. Ja, waarom kwam het jou rauw op leer? Nou, wij halen juist een beetje de bus leeg van de post en daar zit het brief in en dat juist er dus voor een dadelijk ook al een bijeenkomst weer in Taalmehoeven. En dat hoe voel je? Ja, want we hebben er nooit wat van jet. Vrouw van der Veen had een duidelijke mening over het aantal vluchtelingen van het dorp. 300 vindt ze vissen te volle van Veenwouden. Nou ja, misschien 30 of 50 of ik neem maar wat. Een heel stuk minder, hè? Ja, maar als het zien warm binnen kom je dat een heel eind uit. En om mij is het een paar meer. Ik zal net zeggen van dat het op 10 en 20 aanhaken worden, maar dat helemaal niet. Maar ik vind wel dat het verdeeld worden moet. Takkenbieke Waasje is er een grote infojoen voor het hele dorp in de sporthal van Veenwouden. Het COA moet nog wel akkoord gaan met de locatie die Dantumadiel nu onbeen had.